Kan je lustig hör du tycker nära arbetet? Geef ook gröna högkjarar. Controversial. Han ur en gröna hjärna. Kan je misje eigenlijk in alle maat? Har je het kjærst? Kan je veel unning? Hafnisum. Alles. Oi. Joe, is moeilijk gehouden tot de jaren blessing. Ik zit er daar smal. Hemolana, gomalana, shemolana, namperu. Dat pudding game say. Yo, favorite. Als je maar een kutje in het hakken kan. Dat pudding game stay. Kun je favorite? Hafnisum willen maken door een acte spoornige. Wat de kreet dan? Ham ik kreetjen in het haal naar spoornig. Dat ik graag een beetje naast. Ik ken je gaan. Ja, hier hebben. Ze huis kan je. Ga maar weg. Nabi Bruno, hij schreef maar er zijn. Jay? Hij schreef overzocht maar. Hallo. Femi zijn wie water. Femi zijn de mijn de waar carrière. Femi! Hemolana, gomalana, shemolana, namperu. Hemolana, gomalana, shemolana, gila kalum, karpenter, namperu. Hemolana, gomalana. Zo'n bal is dat. Als een dikke zo'n wie chulike gepeerd wordt. En dan maken we het. Hallo,